Tussen 1923 en 1960 waard de reddingsboot Brandaris bij Waar en Wien inzet van Skielgouw om de levens van meer dan 400 mensen te redden. Daarna werd het schip verkocht en ombouwd. En zo kreeg de Stichting Behoud oudste motorreddingboot ter wereld het imperium weer in handen. In eerste instantie zou de Brandaris restaureren worden om een soort van museum om wal te lezen. Maar de roep om ook de motoren weer te plaatsen en te varen, werd heel dit loerder. Met heel van goede doelen en sponsors is nog haast 3 ton bij elkaar hellen. Met hiesje van de reddingsvlaggen troch staatssecretaris Mansveld is de restauratie nou officieel klaar. Een vlag hijsen is, vind ik, een indrukwekkend moment. En de mensen eromheen, ja, daar was het ook een emotioneel moment voor. Want het heeft natuurlijk een lange voorgeschiedenis. En nu is hij weer in deze staat terug op Terschelling. En het is wel het nationaal vaarerfgoed. Waar toch tastbaar is alle moed, inzet en betrokkenheid van al die vrijwilligers. En dat vind ik heel indrukwekkend. We hopen met dat schip een aantal nuttige dingen voor Terschelling te gaan doen. Nou ja, wij denken bijvoorbeeld om asverstrooiing te gaan doen van overledenen. Daar is een groeiende belangstelling voor. Nou, daar leent het schip zich uitstekend voor. We gaan natuurexcursies doen, foto-excursies. Hoogtepunt van de feestelijkheden is een vloot van 4 generaties reddingsboten in het Schuitengat. De Brandaris vanzelfs voorop. Speciale gast is staatssecretaris Mansveld. Met een speedboot wordt ze bracht om een jelloerke mei te varen. Neerjedder wie ze trouwens op Skielge. En ja, dat is opmerkelijk, want zij had haar de ordonnantierbod dwaande houden met de veerbotenoorlog tussen rederij Doeksen en de eigen veerdienst Terschelling. Onderhandelingen hebben niet op het eiland plaatsgevonden, op verschillende plekken in Nederland tussen Terschelling en Den Haag. En zo is het gegaan en ik ben blij dat ik hier nu ben. Ik denk dat dat afgesloten is en mijn inzet is geweest dat te doen voor de eilanders. Om te zorgen dat ze hun vervoer hebben naar de vaste wal. Het dossier is afgerond en ik hoop dat het nu ten goede gaat. De eilanders hebben vanmiddag vooral erg voor haar Brandaris. Nou, mooi, ik ken het niet. Zonnetje aan de hemel. Dit was vrijdag de 13e, maar ik zou zeggen, het kan niet meer stuk.